Ja, het zou gewoon content doen. Wat ga jij zingen? Ik ga Don't Know Why van Norah Jones zingen. Ja, leuk. Ik ben Tamara en ik kom zingen vandaag. En ik heb mijn zusje Sylvana meegenomen. En mijn vader. Ik zing al vanaf mijn 4e en ik ben nu 23. Dus dat is heel lang. Over 10 jaar hoop ik wel echt een eigen band te hebben. En ja, lekker jazznummers spelen. Heel veel optreden. Dat is wel echt mijn droom. Hallo. Hallo. Tell us who you are and what you're going to do today. Ik ben Tamara Bernhard en ik kom uit Ede. En ik kom Don't Know Why van Norah Jones zingen. Great, all right. Let's see what you can do. Sound great. Really laid back, relaxed vibe about you. And that's a really good song choice. Yeah. It's different from everybody else we've had come out so far and allows you to give off the vibe that you like to give off. It's a perfect song for you. Thank you. Thank you. Tamara Bernhard, en dan zit je in de gehandicaptenzorg en dan ben je zo'n lieve meid die dan al die mensen helpt en dan zing je waarschijnlijk ook wel eens tijdens je werk. En dan komt dit prachtige geluid komt eruit. Dat vind ik zo mooi. Het is weer verrassend. Je hebt een hele mooie dictie. Je beleving van het nummer. Ik geloof wat je zingt. Dat is ook heel belangrijk. Waar heb je al die tijd gezeten? Want je bent 23. Op mijn slaapkamer. Op je slaapkamer. En dan kom je hier. En dan ben ik zo blij dat je Holland's Got Talent hebt gekozen. Want volgens mij heeft Nederland gewoon zijn eigen Adele ontdekt vanavond. Geweldig. Heerlijk. Tamara, ik vond het heel mooi. Je hebt een hele mooie stem. Je bent heel fijn om naar te kijken. Wat Dan al zei, je bent zo relaxed op het podium. Een prachtige uitstraling ook. Voor iemand van 23, ik vind het heel knap. Ik heb echt van je genoten. Ja, super. Oké, dankjewel. Dan, the man. Yes, for me. Yes, for Dan. Chantal. Ja. Nou, Tamara. Jouw dag gaat niet meer stuk, meid. Gefeliciteerd ook een jaar van mij. Dankjewel. Zie je gauw weer. I hope you don't mind. I hope you don't mind that I put down words. Dat had ik echt niet verwacht. Echt niet? Nee. Heel verrast.